Ja, hoe ben we op dit idee gekomen? Wij moesten heel maart, 12 maart, eigenlijk ben we medisch nog geweest dat we op tongens die. En vanaf die jong moesten we de dwarren sluiten. En dan best een paar weken eigenlijk onbedenken van hey, hoe maken we verder? Want ja, de vijfskosten en dergelijke gaan natuurlijk wel terug. En dan kom je op een gegeven moment verschillende scenario's neem je terug. En van dan kom je op een gegeven moment ergens staan. En dat weer voor u het dorpshuis zitten. Nou, dat is geweldig natuurlijk. Hè? Dat is heel mooi. Dan kunnen we het dorpshuis een beetje mee steunen. We kunnen zorgen dat Janko en Tjitske een beetje fatsoenlijk door de tijd komen. En we gaan heel lekker in. Hartstikke mooi. Nou, we hebben vorige week gewoon, we hebben deze week gewoon, nee, week krijgen we draadjes feest, dus dat is altijd goed. Wij hier steeds iets van 50, 60 maaltijden per keer zo'n beetje voortzetten gaan. Zo dat hartstikke mooi wezen. Vorige week hier we alleen op Wijnzie hebben we 220 maaltijden verkocht. Dus ja, boppen verwachting. Nou, gewoon een leuk initiatief en we kwamen alle weken hier met Janko de jongen en dan ziet we alle tijd bij Janko en nou helpen we elkaar door de tijd. De meesten begrijpen natuurlijk als geen oor dat wij het, maar het waren sluiten, dat wij het gewoon op het moment heel moeilijk hebben. En ja, een dorpshuis is wel van het dorp, dus iedereen begrijpt dat er al wat gebeuren moet om het dorpshuis in de toekomst te houden. Ik had voor 9 weken weer besteld. Dat is alle keren werd de bedoeling dat we dat mee door zolang het kan. Wij hebben hier een Mexicaanse bonenschotel. Met rauwkost en wat chips. Hartstikke lekker. Wij vorige week hebben we nasi met kipsaté gehad en we hebben dus nu de Mexicaanse bonenschotel. Na weken witte rijst met runderstoof. En ik geloof dat de weken erop dat we naar Italië gaan, dan zetten we macaroni of zo weer. Want als we dus de dorpshuis nog eens missen, dan missen we heel wat, want het is het hart van het dorp. En dat moeten we, als het kind, wat ondersteunen. Dat is eigenlijk onze bedoeling erachter.